Hele vandaag met verschillende semesters. Oké, aku gaan beginnen met die lesson. Dus zoals ze zeggen, was nee. En ek het al gewillig maar ek het nog gezegd, maar ek het het al afgewerk. Maar ek dink ek gaan net nog een lei opzet. Met achter was, ja. Ja. Het is mijn systeem zo verschillende ik hier het gaan opzet. En als mijn gezicht beginnen glowen. En volgende zet ik dan. Raak meer bijna ik het ongelukkig ben. Maar uit een paar lessen aan. Dus ik mag niet opnemen. Ik wil het een beetje doen van dat het is pas. As mostly soos as ek make-up gedoen het om my make-up bietjie meer af te haal van my make-up is baie banden. Waarskynlik mis sy met my bietjie. Kijk, dus al volgende dag is skincare van toen ek net ek het dan alles ingedien, maar kom terug en nog verder en mag ek asseblief voordat jy asseblief like en subscribe en op allemaal ander video's ook asseblief hier allemaal.